Nieuwe aanwinst, deurwaarderkorps. Het korps van deurwaarders in Suriname is aangesterkt met een nieuwe aanwinst in de persoon van deurwaarder Belinda Sontono. Ze heeft haar beloftes deze week afgelegd bij de directeur van het ministerie van Binnenlandse Zaken, Putri Dewi Amatsumarto. Na de beloftes mocht de deurwaarder haar certificaat en felicitaties in ontvangst nemen. De eed- en belofteaflegging is in handen van de directeur van het ministerie van Binnenlandse Zaken, daartoe aangewezen bij beschikking van de minister van Binnenlandse Zaken, datum 2003. Directeur Amatsumarto drukte Sontono op het hart, haar werk waarvoor zij heeft gekozen naar eer en geweten te doen en wenste haar verder succes toe in haar functioneren als deurwaarder. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today.